Ik had gezegd bij de proloog dat dit een once in a lifetime was. En ik ben echt blij dat ik dit heb meegemaakt. Want het is nu al even geleden, maar ik blijf er wel echt elke dag bijna. Ik ben er elke dag altijd aan terugdenken aan hoe het in Spanje was. Het moment dat ik nooit meer zal vergeten aan de Erasmus Plus stage was hoe snel ik desondanks de taalbarrière vertrouwen kreeg in de kinderen en dat de kinderen zo snel naar mij kwamen om te spelen of om te ontdekken wie wij waren en te ontdekken wat wij konden en zien hoe ze met ons konden spelen en verschillende manieren te ontdekken. Gewoon alle momenten dat je samen met je leerkrachten dingen gaat doen, met je klas dingen gaat doen. Dat je redelijk vrij wordt gelaten op het vlak van je mocht je de stad gaan herkennen, je krijgt vrij veel vrije tijd na je stage. We hebben ons allemaal heel goed voorbereid, samen met mevrouw Mollemans. Ze heeft ons allemaal geholpen. Ze heeft ons geholpen met onze kaartjes, met onze woorden. Gewoon, we hebben voldoende les, denk ik, gevolgd. Maar nog steeds, ik ben echt slecht in Frans. Ik ken bijna niks in het Frans. Als ik communiceer, communiceer ik echt zo met rare woordjes. Maar het was wel gelukt. Ik begreep hun, die konden mij begrijpen. Dus dat is wel goed. Ik weet niet of ik wel voldoende was voorbereid op de stageplaats. Qua taal, ik heb wel mijn best gedaan om proberen Fins te kunnen. Maar Fins is echt verschrikkelijk moeilijk. Dus op taalgebied was ik niet zo super voorbereid. Maar op de rest heb ik het gevoel van wel. Langs de ene kant ben ik heel blij dat ik terug ben, omdat ik mij veilig voel hier thuis. Veiliger voelde hier thuis dan dat ik mij in Spanje voelde, omdat in Spanje hadden we niet veel zekerheid, terwijl ik hier thuis met mijn ouders ben. Dus langs die kant ben ik wel blij dat ik terug thuis ben. Langs de andere kant vind ik het heel jammer. Echt wat ik had verwacht. Dus mensen die volgend jaar nog aan het denken zijn of die zouden gaan of niet gaan, doe het. Het was echt leuk. Het was echt top. Ja, zeker en vast. Ik ben zo blij dat ik dit heb gedaan. Ik ben echt ontzettend blij. Bye.